In my wind chime, I got the ride. We'll have a good time, make up your mind. Holding me girl is Anneke. En Mike hier bij Heegspanning, 24 maart, de 24e editie alweer. Klopt, ja. En mooi waar, nou wat willen we nog meer? Ik denk Ja, de dat is full, perfect. full package. En wat doen wij hier? Ja, dat is even heel leuk, want wij doen ons hier allebei bij Dance Addicted 2.0, maar dat doen ze nog een eigen doensgroep, ik hè? Ja, klopt. Ja, we ben ik bij zorg- en leerbedrijf in Special Care. En dat ben mij een behinding die douche onder oren. En in eigen doensgroep, Ik nog, ja. Dance Addicted 2.0, ja. En wij gaan straks even een mooie optreden verzorgen emotional. Ja, Heeft er iets te zin in? ja, eerste ronde hebben we gehad, ging super. En lekker heat natuurlijk, maar de tweede ronde komt helemaal goed. Wordt nog beter, denk ik. Ik geef hem van u. I got the ride. We'll have a good time, make up your mind. Holding me girl is so fine. Girl, just let me be there for you anytime. It's so fine. Het ging lekker of net al? Hij ging heerlijk. Dus trots op de jongeren vandaag? Ik ben hartstikke trots. En op ik- jezelf? ja, op mezelf. Ja, dat was best wel 60, toch? Ja, eigenlijk wel. Ja. Doen lekker, vooral de tweede keer. Voor de tweede ronde, ja, super. Ik heb er weer helemaal zin in trouwens. Dat hele douche, dat hoppa, dat zit er wel lekker in. En dat is weer even lekker aangewakkerd. Ik denk, we moeten maar even een volgend optredentje plannen. Ja. Volgens mij in Heerenveen zie je in juni Multiculti Festival. Ik dat net even regelen. Oh, dat klinkt mij wel als muziek in de eer. Oké. Maar het is natuurlijk weekend. Ja, zie je eens even wat wij regelen. Een lekker bootje. Ja jongen, ik zit altijd maar zo. Zelf geen boordcape, ik wil gewoon vrienden regelen in mijn boord. Dus bij die vrienden binnen, geen idee. Maar wij aan boord, we zullen winnen. Wij staan in. Snits? Snits, ja, best graag. Hey, tot de volgende keer. Doei!